We zijn nog in Antwerpen. We zullen aanstaan optreden op de Merken. En wat ik even delen wil, er komt dus echt diep verdriet los in het gemis om Jim. Maar we gaan aanstaan de straten op en ik zul mij vrij jongen. Hier downtown, oh wat dienen mij hield naar je field op de dam, die tijd in Amsterdam. Oh wat dienen mij hield op het beeld bij de dam, die tijd in Amsterdam. Over teksten. Van heel andere dingen in mijn hoofd. Ik voel gewoon ik voel gewoon dat ik mezelf push. Ik voel dat ik mezelf push. Ja, dat is al 5 jaar gepusht om boven water te houden. En nou wil je pushen omdat je per se wil spelen, alleen dan komt eigenlijk alleen maar heel veel verdriet boven. Dus het is helemaal niet de tijd om te spelen. Nou, wij zullen even jongen en dat hebben ik dieren. Dus alleen nog ik hier een liedje dien en ik weet goed tekst net onthouden en ik klap er niet keer weer in. Ik zei eigenlijk door deze reis te maken, maak je ook eindelijk die reis naar binnen en ga je het gemis echt voelen van Jim. Er is niks anders dan deze reis, dus ze hoeft nergens voor te vechten om haar hoofd boven te houden of wat dan ook. Dus nu pas eigenlijk, ja, dat gemis wat ze steeds al voelde, maar nu komt het verdriet echt goed eruit. Ja, dus, en ontstaat die ruimte daarvoor. Nou, dat is het dus. Dat mag het dus zijn. Ja. Natuurlijk wil je leuke vlogs maken, maar ik wil echt de meesten gewoon echt zien wat het is. Hoe voel je je? Nou, ik voel me weer een stuk beter dan dat ik dat een oerenliep die. Het is wel goed om het gewoon even te ervaren. Het zijn hele intense dagen, ja, inderdaad. Ik hier dat zelf misschien toch wel een beetje onderschat. Van mezelf, omdat ik al heel lang toch wel heel sterk ben. En thuis, dan is mijn dochter er en dan mag ik gewoon weer wezen. En dan hak ik wel eens een inkakker. Maar ja, dat doe ik dan s'nachts alleen nog. Het is niet hetzelfde. Ik moet nou om net in te denken. En dat heb ik eigenlijk toch wel een beetje, ja, dat had ik weer onderschat. Ik ga nog even een liedfilmpje uit Antwerpen. Van de morgen begon het emotioneel. Maar wij hebben even deze dag gewoon tussen de Antwerpenaren zitten. Op dit plein. Ik ga een mooie dag gehad. Ik ben dankbaar dat ik hier west ben. That's it.